fantastisch dat we zo'n volle bak hebben. Een heel groot applaus voor deze wereldkampioen, want ze komt eraan snel. Marijke Groenewald. Hoe is het hier om in die dorp zo onthellen te worden? Ja, dat is juist heel mooi. En vooral omdat het nou extra druk is. Je weet natuurlijk nooit wat er op bal komt, maar ik ben blij dat heel Haarlem hier komt is eigenlijk. Heel Haarlem staat eigenlijk altijd achter mij, dus heel leuk dat ze dit organiseren. Dus hij is de heel Haarlem zit achter mij. Helpt dat hij als het ontsporten bent? Ja, natuurlijk, dat motiveert ik altijd. En als ik dan presteert en ik zie op Facebook of op mijn WhatsApp, dan en heel veel uit Haarlem reageert. Dus dan is het juist leuk dat ze dit organiseren. En ja, mooi dat er zoveel mensen op bal komen. Op een andere manier als in coronatijd, net als mij, want toen moest het al een beetje boeten, dacht ik, of net? Ja, toen is bij mij voor huis inderdaad, hij zit nog wat in. Dus nee, dit is wel heel snel. En ook kinderen wat meer meegekomen. Hoe is het om zo'n kampioen in het dorp te hebben? Nou, fantastisch natuurlijk, ja. Dat droomt elk dorp van, denk ik. En nou, eindelijk kunnen we het eens een keer gruts uitpakken, hè, mooi hier in het multifunctioneel centrum te vieren. Nou ja, we zijn nou uitpakken kunnen, maar we dat zeker doen. En nou ja, zie je dat we wies maar binnen. Ga je het op een voet volgen als het dorp al haar prestaties? Nou, als het een beetje koe, dan zeg ik het inderdaad. En als het net koe, dan woon je het weer omzien. En nou ja, zeker die massastart, die weer natuurlijk grandioos. Nou ja, nog maar dat filmpje, wie we er wat mee bezig om er weer zitten. Nou, dat is echt wel weer prachtig om te zien. En hoe kan het dan aan het Haarlem, zo'n wereldkampioen naar voren scoot? Is er iets in het wetter in Haarlem? Of, Nou, ik denk dat het van de geur hier komt. We hebben hier natuurlijk drie prachtige fabrieken. En er komt natuurlijk wel eens een aroma van koekjes terug het dorp. En ik denk dat het echt in die geur zit dat we de derde wereldkampioen te danken hebben. Ja. Ja, het is voor mij een heel mooi seizoen. Vorig jaar natuurlijk de Olympische Spelen. Dus het is een na-Olympisch seizoen. Maar ik heb voor mij alleen maar goede stappen zet. En nu zitten we in een cyclus voor de komende 4 jaar hier. Dus ja, op naar de volgende Spelen. en naast nog even het nachtleven van Haarlem in? Of? Ik denk dat dat nou wel een beetje mij valt, ja?